Warisan yang sempat dibungkam kini kembali. Nuratan kayu ini bukan sekedar seni, melainkan saksi bisu perjuangan. Oridek menyentuh masa lalu ayahnya, menerima beban sejarah yang kini beralih ke pundaknya. Lewat tarian ini, semangat Mambesak meledak, menolak untuk mati. Api ini takkan pernah padam. Kasih. Selamat datang Joshua, wah. Bapak Spirit, orang tua dan patung-patung yang ada di dalam sini, our ancestors who are here with us, our father, his comrades, all the other spirits, the bands of Mambesak whose spirits are here with us. All the beings and non-beings who are here with us, welcome. All the cultural heritage who have been exposed here, welcome. You belong all to the island of New Guinea. I want to thank our good brother and sister, Dickie, artist, and his wife, Maria, on behalf of our family, on behalf of our mother, the widow of Arnold Up,
whose statue is right next to us, and we are honored to have the opportunity to be here at this opening here in the Netherlands by the institution that has collected a lot of West Papuan items from the early 60s. So I also, of course, allow some words for a mother who stands here, who I can imagine whose emotion is very high, standing right next to the statue, much bigger than all of us, of her husband who have been assassinated by Indonesia because of the love for his people and his culture. And that his children and grandchildren are playing the Tifa in this space, in this time. The Tifa that has brought the story of our father without internet 60 years ago to an island state, West Papua, that is 12 times bigger than the Netherlands. That all these different tribes that our father and his band stood for, more than 250 different tribes, was united through their music, to the stories that they share through the museums, in the museums, where he was a cultural anthropologist and the creator. And that their work has inspired not only the many tribes that West Papua have and all the beings that are there, but that their music and stories spread across the Pacific, across the world, in a time that there was no internet, is still astonishing me today. When I traveled for the first time 3 years ago to Melanesia, to the Pacific, and that musician said, "Your father's song have inspired me," I was mind blown. How did they achieve that? In a time that there was no connection so easy as today. So this is what learned me as young storyteller, as one of his children, the youngest one, how powerful our drum is. And let nobody tell us, or indigenous peoples, the value of our culture, of our stories, of our heritage. Because this is the very knowledge that we are missing today in our modernity, in our innovation, that we have lost the connection to the beings, to the forest, which have resulted in, many forms, climate change or disruption in many ways. So, Dickie, on behalf of my family, I want to thank you for this opportunity, but also the team of Wereldmuseum and the West Papuan Diaspora, Kaka Nancy and all the others, Frank, who were part of my process, advising process, where I also contributed in for this immense and historical moment, if you would ask me. As Dutch citizen, as refugee from West Papua, it is the time for West Papua to tell the story. The collection, the biggest one of our ancestors, are here in the Netherlands. And these stories have been hidden for much too long. If you look at all the stories that are rightfully in the news, it's still astonishing me today that this colonial connection between West Papua and the extinction of this very tradition is still not mainstream. It's still not in the parliament. It's still not on the universities, on the history curriculum. It's astonishing me. So that's why I think it is time for Papua. And I compliment the team of Wereldmuseum for the leadership, which I can underline because we are very much involved within the moving institutions to take the responsibility, especially in the Netherlands. From universities to academia, to parliamentarian, to the media, to the grassroots movement. They should know about the world's largest deforestation project at this very moment, the size of Belgium, happening in their former colony. We shouldn't be educating them this, but that's the reality. So yes, it is time for West Papua. And I want to close here and give some time to a mother or my eldest brother or Dickie to share something too. Terima kasih untuk hadir hari ini, Dickie, terutama kami keluarga. So
So Awin says thank you to all of you for coming, and a special thank to the artist and the creator is Ridiki and his wife Maria. Terima kasih. Dia sudah tidak ada, tapi spirit masih ada, semangat masih ada. Saya bangga karena anak-anak dengan saya punya cucu-cucu, anak di sini bisa dampingin Deki untuk resmikan ini. Terima kasih. Semoga Tuhan berkati kami semua. Mungkin as essential part of this celebration ada Kedang. Our Anotap's grandchildren, they have made this bracelet to contribute. I hope to play mungkin kasih ini baru sama Om Rosa kan? Sama Om Diki saja. Tidak apa-apa kan, kasih cuci dulu dipasang. Oke, bisa. Yang besar itu bisa. Bisa. Bisa ikat. Baik. Oh, bisa. Tapi semua bisa kan? Bisa. Ya, semua bisa. Dit zijn kralen die de kleine kinderen van Arnold Ab en Corrie op verzoek van Dickie, die hen de gelegenheid gaf om een post te maken. Dus dat is wat u ziet. Het zijn kralen die ik ook van Melanesië heb meegenomen, gemengd met kralen van hier. Ja, en dat verbindt de werelden waarin die kralen samenkomen op deze stand, dan ook ons verschillende werelden hier in Nederland, in Papua-Melanesië samenbrengt. Corrie? Deki, terima kasih banyak juga Dik Maria. Terima kasih banyak buat kreasi. Memang kami anak-anak cuma bisa sebangga saja. Ada banyak pejuang yang gugur tapi pengadaan buat Bapak tua. Kami cuma bisa bilang terima kasih dan berjuang terus. Jadi, terima kasih banyak buat hari berdua. Tidak gampang, tapi ya kami cuma bisa dan terima kasih dan berjuang. Even iets, ik zal dit in het Nederlands doen, iets gemakkelijker voor mij. Over de film. Ons papa Ade, Circle Up, die heeft een tape gedigitaliseerd die we ergens uit een doos hebben gehaald. En we hebben de makers van deze tentoonstelling gevraagd, in overleg met Dickie, om dit aan de wereld te tonen. Dit zijn de eerste filmbeelden die wij hebben gezien als gezin. Nog geen enkele maanden geleden. De eerste beelden waar ik en onze broers en zijn kleinkinderen ons vader Engels hebben horen spreken. Ik heb voor de rest geen andere filmbeelden gezien. Dus dat laat zien hoe historisch en mede, en daar willen we ook onze papa de Otto voor bedanken. Samen met mijn moeder, dat zij deze film voor ons hebben gedigitaliseerd en dat de tentoonstelling. Ik kon geen betere moment bedenken als onze familie. Dat heb ik ook in overleg gedaan met Dickie en mijn moeder en mijn broers en onze vader, om het vandaag te tonen. Bij zo'n historisch moment, waarbij ons vader samen met andere verhalen het verhaal van de Papoes verder kan vertellen. En ons vader is een cultureel leider in West-Papua door zijn offering, door zijn inzet met muziek en dans. En zijn cultureel werk als antropoloog, dat is eigenlijk nooit echt zichtbaar geworden. Ik denk dat deze film ons eigenlijk ook heeft doen overdonderen hoe bijzonder en goed zijn Engels was in die tijd. En ik heb ervan genoten en ik hoop dat het grote publiek nu ook mag kennis maken met de filmbeelden. En nogmaals, ik heb niet alle namen benoemd, maar alle makers van deze tentoonstelling nogmaals bedankt uit het hart van onze familie, Dickie, iedereen die hier vandaag aanwezig is. En laten we daar gezamenlijk van genieten. Niet alleen van natuurlijk ons vaders tentoonstelling, maar alle verhalen en alles wat hier is tentoongesteld verdient diezelfde energie, verdient diezelfde aandacht. Want dat is waar
ons vader en zijn band voor streden. Niet voor het gaat eigenlijk niet over hun, maar over de rijkdom die onze cultuur biedt. Aan elkaar, aan die verschillende stammen, maar ook aan het eiland, wat elkaar met elkaar bindt. En de verhalen die de verschillende stammen met elkaar binden. Laat je daardoor overrompelen en verspreiden. En ik denk dat daar een enorme winst valt te behalen als je kijkt hoe de wereld ervoor staat. Inheemse volkeren en de Papua's, die hebben die kennis met hun. En ik denk dat deze tentoonstelling die kans biedt om ons daarmee te verrijken. Terima kasih banyak. Mama. Thank you very much for coming. I was so young, a kid, when I was entered the first time the museum, because practically it's the only one museum in Jayapura, the city I was born and grew up, where God put me. And I didn't know much, but my mother took me there. And my mother, she's playing a big role in connecting me to some people. And I learned later that these people who are called master, like Agus Onge, Aloysius Naforbenan, was a young artist who working with Arnold and continue his legacy. And together with my mother and all these masters, they prepare me, send me to Jaffa to study arts. I remember one time my master Agusongi said to me, we were sitting together in the shore of Lake Santani, and he said that Dicky, we are getting old. We pass you everything we know, all the things that we heard from Arnold himself. You have to continue and make your own journey. A week after, I founded the Edo Collective, which you can see their works all over the exhibitions. What I want to say is how Papuan arts regenerate and keep the spirit of the same spirit of Mambesat that Arnold was begin. A few days before the deadlines, we know that technically some part of the work is, I think everything is not in place. It was almost totally failed. And I was working alone with some friends, of course, but my wife doesn't join me from the very beginning because of some situation. I was desperate and I was, I was lost of hopes. And then I called her, come to join me. And she came, and that time we have to starting from the beginning, building stretch by stretch. Dank u wel. Welkom. Tijd voor Papua. Bijzondere tentoonstelling. Het is natuurlijk niet de eerste keer dat we uit de enorme Papua-collectie die wij hebben objecten tonen, maar het is de eerste keer dat we het hele verhaal vertellen. Of in ieder geval het hele gebied proberen te beslaan van Papua. In de eerste keer in 60 jaar met maar liefst 400 plus
objecten die u vanavond kunt gaan bekijken. Een topcollectie. De tentoonstelling Tijd voor Papua is urgent en hij past bij onze missie. Onze missie, en voor wie hier vaker is, weet dat ik hem altijd zeg, dus ik ga hem gewoon opnieuw herhalen. Onze missie gaat over het bevorderen van wereldburgerschap. En dan denken wij aan de meer conventionele begrip van wereldburgerschap. En dat gaat dan natuurlijk over de rechten die wij als mens in de wereld gemeen hebben, of eigenlijk zouden moeten hebben, durf ik daar te zeggen. Het recht op leven, het recht op gelijkheid, het recht op bewegingsvrijheid, het recht op erfgoed en cultuur in een meer dan menselijke wereld. En het beschrijft ook, deze wereldburgerschap, onze verantwoordelijkheid voor elkaar, maar ook voor de planeet. Voor ons als museum betekent dat natuurlijk ook het erkennen van de rol die het Wereldmuseum heeft gespeeld in een minder mooi hoofdstuk van de geschiedenis. En dan druk ik mij bijzonder voorzichtig en zacht uit. De koloniale geschiedenis is heel lang niet verteld, onvolledig verteld. In de geschiedenislessen kwam het vaak niet voor. Bij musea kwam het vaak niet voor. En in de samenleving hebben we er ook weinig over gepraat. En het is tijd dat daar verandering in komt en wij onze verantwoordelijkheid weer overnemen. Het is tijd voor Papua, of zoals Ween vanmiddag zei, het was altijd voor Papua. Tijd voor Papua, wat bedoelen we daar nou eigenlijk mee? Voor ons als museum heeft het ons geholpen om na te denken over de verschillende benaderingen van tijdelijkheid en de geschiedenis. Dat is belangrijk als museum. Wij willen graag meerdere perspectieven toevoegen aan onze collectie en daarover reflecteren. En ook kijken naar onze relatie met onze voorouders en die heroverwegen. We leren in de tentoonstelling dat tijd niet rigide is. Een begrip waar wij, en dan wijs ik nadrukkelijk naar mijzelf, geboren en getogen in Nederland, minder grip op hebben. Tijd is niet rigide. Tijd voor Papua is ook een uitnodiging om na te denken over de vragen die Papua in het heden in ons oproept. Bijvoorbeeld over klimaat. We vertellen via verschillende thema's en door middel van een mix van historische objecten en hedendaagse stemmen uit Papua en de diaspora het verhaal over Papua. Dat gaat enerzijds over de lange en beladen geschiedenis die Nederland ook dit museum met Papua heeft. En dat brengen we onder de aandacht, als een doorwerking naar vandaag ook. De tentoonstelling maakt zichtbaar hoe het kolonialisme, de missie, de geopolitiek, het gebied hebben gevormd en hoe Papua sindsdien te maken hebben gehad met druk op hun leefwerelden, op cultuur en op mensenrechten. Maar het gaat veel verder dan die koloniale periode alleen. Want enkel praten over een koloniale tijd doet onrecht aan Papua. Want Papua kent een enorme rijkdom en diversiteit in verschillende culturen. En dat gaan we ook vieren. We laten zien hoe uiteenlopend de honderden inheemse groepen in het westen van Nieuw-Guinea zijn. Hoe hun maaktradities teruggaan op eeuwenlange netwerken over zee en hoe hun kunst een duidelijke plek heeft veroverd in de mondiale kunstgeschiedenis. Denk daar bijvoorbeeld aan kralenschorten waaruit glas uit China, maar ook uit Venetië verwerkt is. Of aan boomstamschilderingen die kunstenaars als Miro inspireerden. Het is een hele krachtige tentoonstelling met heel veel hele mooie objecten waar we ook van mogen genieten. De tentoonstelling opent meteen sterk met een indrukwekkende kano-voorstevens. Bezoekers kunnen letterlijk zien hoe de rijke maritieme tradities van Papua ook een netwerk vormden en hoe dat over zee ging. En verder vormen daar ook de kralenschorten, die ik net al noemde, een belangrijk hoogtepunt door hun verfijning en internationale materiaalgeschiedenis. U zult zien dat als u de tentoonstelling binnenkomt, er 3 routes zijn aangegeven met verschillende kleuren, roze, blauw en groen. En die alle geven een verdieping. In één geval is het ook een luisterverhaal, dat u kunt luisteren waarin extra uitduiding wordt gegeven. Uiteraard kunt u ook de grote iconen uit de Papua-collectie zien, de Asmat-biespalen. Ze zijn al eens eerder getoond, ze zijn nog steeds even prachtig en u zult ze vanavond zien. En daarnaast ziet u hedendaagse kunstwerken van Udaido in samenwerking met Kevin van Braak en van Tiki Takentara in de tentoonstelling.
en de film van Papua Voices. Voor ons als Wereldmuseum is dat belangrijk. Wij werken heel graag met hedendaagse kunst. Als een vorm om te reflecteren op onze collectie die al zoveel jaren bij ons zijn. Om nieuwe perspectieven daaraan toe te voegen. En over het belang van dat hedendaagse kunst zou ik graag een heel klein beetje door willen praten met de kunstenaar van de tentoonstelling. En nu zie ik hem nergens staan, dus ik hoop dat als ik hem... I'm gonna call you out. Right, Dickie? Dickie Taknadara, are you coming up to me? Thank you. Thank you, yeah. We have been seeing each other this afternoon, earlier also with a formal ceremony, wonderful, very touching and moving, emotional ceremony around your piece of art. Not everyone has seen it, or most people haven't seen it yet. So could you please tell a little bit on what you're on your work of art and how that is included in the exhibition? Can you describe it a little bit for the audience? The art. Yes, the art that you made for this exhibition. Thank you, well. That's the only Dutch word I know. Appreciate it, thank you. First of all, before we move to my work, I would appreciate the team of World Museum, especially the curator, that in this exhibition they decide to involve the modern or contemporary arts to put attention to the contemporary situation that's happening in West Papua. And in this matters, it's represented by Udeida Collective and my work. And for this occasion, I managed to make a sculpture of the great figures of West Papua, Philo Arnold Up, to honor his work. And it is, I think it's 2.5 meter sculpture of his figures. And the most important part of this works is it is made by the memories of his family, by the memories of his wife and his sons, and with conversation between me and them together always. And I try to put approach to the some technical stuff. I mean, by the idea is to rebuild his body with the body parts of his descendants, and it's not only built his body as a physical body, but also his vision and spirit, Mambesak spirit. Wonderful, thank you. Dickie heeft verteld over het standbeeld wat hij heeft gemaakt. Heel groot standbeeld, 2,5 meter, van Arnold Ab. En hij heeft daarbij gebruik gemaakt van de kennis in de familie Ab, maar ook met afdrukken van ledematen van de nazaten van Arnold Ab. Dickie, in your work you also address questions on social and racial justice. Would you just tell us a little bit about that practice and why you do that? Well, I think first of all we have to see that Arnold's life is the real testimony or evidence or proof that arts have it's a really powerful weapons against injustice and oppression and racism, for example. And the fact that he's paid with his soul, his life, it's already tells a lot that there are things going on in West Papua that's very wrong and have to be done, finished. Thank you. And it deserves time to talk and reflect upon that. Thank you for that. Can I ask a final question? Yeah. Dickie and I spoke in the afternoon and we said we were both a little nervous on this conversation, so I promised to keep it a little brief. But having said that, I think there's one more question. I think we visited the statue this afternoon, which was very touching. There are quite a lot of people here. Obviously, the exhibition is going to be up for 10 months, a little bit over 10 months. We hope many visitors to come and take time for Papua. If it were up to you, if you could tell something
what would you like the impact to be from your work of art and the exhibition as a total that people can take home with them? Well, I think, especially if you're Dutch citizens or Dutch people, I would like to invite you to reflect on the title. What is exactly Time for Papua for you? That's all. Thank you. Want to add something else? Or no, you're good. Kirsty, that's a good one. Can I have one last round of applause for Dickie? Thank you so much. Arnold App, er werd al over gesproken. Arnold App kan ik eigenlijk een museumcollega noemen. Hij was in de jaren 60 werkzaam in een museum in Papua als cultureel antropoloog. Hij deed heel veel onderzoek naar de cultuur van Papua, de verschillende culturen in Papua. Maar hij was ook onderdeel van een muzikale groep waarin hij protestliederen schreef en zong. En die protestliederen zijn nog altijd levend en ontzettend belangrijk. En er is, dat vind ik dan heel leuk, maar er is een groep van Gen Z'ers, werd er gezegd, maar een jongere generatie uit Papua. En die zingen ook deze protestliederen in een nieuwe vorm, maar niet minder vurig. Mag ik een heel warm applaus voor Saudara Papua. Met mijn broeders en mijn zussen in het park even onbezorgd zijn. Want wij zijn zoveel meer dan alleen pijn. Het leven gaat om vrijheid en samen zijn. Die momenten maak je nooit alleen, maar met de mensen om je heen. Want als we samen zijn, voel ik me sterker dan alleen. Je draagt de wereld op je schouders en de zorgen van je ouders. Maar je draagt het niet alleen, met een melodie breng ik je daarheen. Je draagt de wereld op je schouders en de zorgen van je ouders. Maar je draagt het niet alleen, met een melodie breng ik je daarheen. Denk soms aan toen we met gitaren met piano speelden. Het hoefde niet duur te zijn, maar dingen die we samen deden. En soms ook dat we het vaker deden. Maar dingen gaan zoals het gaat, het is leven en laten leven. Zo kan het niet zijn, zo verliezen wij die kant op vielen. We moeten samenkomen, nee ik wil geen kanten kiezen. Ik wil naar huis gaan en geen mensen in dit land verliezen. Maar begrafenissen zijn toch wel waar we het vaakst genieten. De jongens die willen naar huis, maar de jongens die kennen niet terug. Ze hebben van alles gezien, dus ze kennen niet leven in de rust. Maar de strijd gaat door, ik word gestoord als ik daar blijf staan en ik word niet gehoord. Dopen verbrand, zussen verkracht, mijn broeders vermoord, ze zetten het voort totdat ik naar huis kan. Ik zoek hier geen rust, ik wil terug naar huis, ik zoek het wel thuis dan. Shit, dan kom ik hieruit, maar we moeten het samen gaan doen. Kan ik blijven kijken en het laten doen. Iedereen mag fouten, maar wie maakt het goed? We blijven strijden voor het laatste bloed. Je draagt de wereld op je schouders en de zorgen van je ouders. Maar je draagt het niet alleen, met een melodie breng ik je daarheen. Je draagt de wereld op je schouders en de zorgen van je ouders. Maar je draagt het niet alleen, met een melodie breng ik je daarheen. Dank jullie wel. Het volgende nummer hebben we met z'n allen geschreven tijdens een soort brainstorm sessie. Het is eigenlijk een brief aan onze voorouders, zo zou je dat kunnen zien.
En ja, die voorouders zijn vanavond ook met ons. En dit nummer dragen we op aan hen. Ik zal jou nooit vergeten. Door jou vond ik thuis in mezelf. Dank je wel voor het leven. Ook al ben ik alleen, jij bent aan mijn zij. Want de spirit blijft leven. Ik zie een stuk van jou in mij. Ik zal jou nooit vergeten. Als ik val, dan vang jij mij altijd weer op. Ik weet nog hoe je was, in mijn droom hou me vast. Ik weet nog hoe je zei, niet iedereen is vrij. Mama, weet je wel wie je bent, wie doet die niet, is voor me sterk. Het leven is niet voor iedereen, ik weet het, maar hou nog vol een beetje. Jouw voorouders zijn met je. Voor mij net een leger, en vullen weer die leegte. Je bent niet in je eentje, zo geef me je nog een zegen. Oh, tranen in mijn ogen als ik denk aan jou, mijn eiland. Te denken, waarom ben je ver van mij dan? Ik zal jou nooit vergeten. Als ik val, dan vang jij mij altijd weer op. Ik zal jou nooit vergeten. Ik zal jou nooit vergeten. Forgotten mysteries are important to unpack. We need to expose them to ourselves, our eyes, our hearts, and our souls. Dat je je eigen taal, cultuur, tradities, gewoontes, dat je die behoudt en je eigen eigenheid en waardigheid blijft behouden. Ik zal niemand meer blijven terugdenken. Mijn moeder zal zeggen, Imoyanke Yambayo, Yananke Yanabayo, Yamarisa. Of ik iets te eten heb of niks te eten heb, ik wil graag op mijn eigen benen staan. En dat is wat mij betreft recht op zijn. Ik zal jou nooit vergeten. Dan vang jij mij altijd weer op. Het volk geeft het niet op. Het volk gaat door tot de laatste Papua toe. Tanzania muka.
shine. Apa datang dari muka jangan mundur Apa datang dari muka? Jangan mundur Freedom to the people of our motherland. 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 Ik begon er eigenlijk al mee en ik wil er toch nog een keertje heel goed bij stilstaan. Een tentoonstelling als deze kunnen wij helemaal niet zelf maken. Dat zou ongelooflijk ongepast zijn. En daar hebben heel veel mensen meegeholpen en ik wil er toch een aantal bedanken. En dat ga ik in groep doen en niet persoonlijk, omdat ik toch niemand wil overslaan. Dus bear with me. Ik zet er mijn bril even voorop, maar als eerste bedank ik natuurlijk de samenwerkingspartners, zoals onder andere het Papua-huis. Ik bedank, ja, de macht van de persoon. We hadden een adviescommissie, daar hebben we ongelooflijk veel aan gehad, want die hebben kritisch met ons gereflecteerd. Dus dank aan de adviescommissie, de internationale Papua-gemeenschap en kunstsamenwerkingen, de ontwerpers uiteraard, Sitara Noorani en Jelmer Teunissen, de filmmakers, ik noemde ze al, Papuan Voices, en kunstcollectieven zoals Udaido. We konden niet zonder u. Maar we hebben ook altijd een beetje financiële steun nodig. En dan rest mij ook een taak om hen te bedanken, want zonder hen konden we ook niet. De Vriendenloterij, het Cultuurfonds, dankzij het Pacific Fonds, het Mondriaan Fonds, Gravin van Bijland Stichting en Zabawas. En natuurlijk dank ik ongelooflijk, en ik kijk er gewoon even aan, het projectteam Tijd voor Papua. Jongens, we zijn er bijna. Dank. Ik heb wat praktische mededelingen, die horen er ook altijd bij, want nu luistert u nog heel eventjes naar mij. We zijn met heel veel mensen, dat gaat niet passen dadelijk. En ik weet dat u heel graag wil kijken en er is ook zo ongelooflijk veel moois te zien, maar we moeten dat een beetje gefaseerd gaan doen. Dus we gaan vragen of de mensen uit het entreegebied dadelijk als eerste gewoon naar binnen gaan en kijk even of u erbij kan en anders drink eerst iets of praat met elkaar. Er is tijd genoeg, we zijn nog een tijdje open. De winkel is ook open, er liggen ongelooflijk mooie boeken, ook over Papua. En wat ik zeker wil vertellen is dat bij het weggaan krijgt u een kleine attentie. En dat noem ik heel specifiek, want in die attentie in de tas zitten ook 2 tickets om terug te komen of om weg te geven. Want we vinden het zo ongelooflijk belangrijk dat dit verhaal verteld wordt. Dus als er niemand mocht staan, neem gewoon een tasje van de stapel, maar neem het mee, geef het ticket weg of kom nog een keertje uitgebreid terug om te gaan kijken. Wayne en ik hadden vanochtend het ongelooflijk genoegen en de luxe, zeg ik dan, om met z'n tweeën met de curatoren op ons gemak rond te kijken. 20 minuten voor een object staan en er uitgebreid over staan kletsen. Ik realiseer me hoe luxe dat is en dat zou ik iedereen wel gunnen. Dus kom zeker terug. Maar ik wil daar ook iets anders aan toevoegen. We hebben het heel vaak over tijd vandaag en tijdsperceptie en dat die anders is en niet rigide is. Maar het meest kostbare geschenk wat je kan geven in je leven is tijd. En daarom vragen wij u, maak tijd voor Papua. Maak tijd. Ik wens u namens ons allen een hele fijne avond.